Check, show en ontdek. En Aliet, die je bijna niet ziet. Ah, ja, daar is ze. Aliet! Aliet! Hey Reinoud! Zie je hier een beetje? Nou, ik had een guld in je. Nee, grapke, ik bedoel dat je stevig waait. Maar ja, het is haast altijd zo, hè, vlak bij de zee. Wist u eens wel wat er Wien bij komt en wat Wien precies is? Nou, gewoon, zo. Ja, nee, ik zal het je eens even precies uitlessen. Wien, dat is eigenlijk gewoon lucht. En lucht, dat is oerol om ons heen. Binnen of buiten, dat maakt het niks uit. En lucht, dat liekt het niks. Maar lucht is wel iets. We kunnen lucht om ons niet zien, maar we kunnen het wel vieren. En iets dat iets is, dat had ook een gewicht. En ik kan dat zo niet wegen. Maar als ik mijn hoorn zo hoor en ik voel hoe de wien huts in mijn hoorn omblaast, dan voel ik eens het gewicht van de lucht in mijn hoorn aankomt. Stel nou dat, hè. Ik zandbuis van 1200 meter heeg meidje in de zoe. Dat ben wel 40 tjerken toren boven op elkaar. Nou zo, alle lucht in die buis lieke volle wegen als deze buis mijn wetten. En die lucht die zit vanzelfs boven uw holle. Dus het gewicht van die lucht dat drukt op uw holle. En dat nemen we luchtdruk. Maar nou komt het. Die luchtdruk die is niet altijd gelijk. Zo. En dat is de schuld van de zinnen. Want de zinnen die maken de lucht warm. Warme lucht gaat omheen. Maar de zinnen skien vanzelfs niet altijd een oeral lieke bot. Dus op het ene plak, zie ik het al, gaat het vlugger als op het orenplak. Er zou ontstaan in de lucht luchten die onheeg wollen, die het zakje wollen, die botsen met elkaar. Nou ja, het is de boppen in de luchtijs in grote chaos. En zo ontstaan de gebieden met een volle lucht in de lucht en gebieden met volle minder lucht in de lucht. Hege drukgebieden en lege drukgebieden. Een hege drukgebied en een lege drukgebied binnen in het echt niet skieden van elkaar, zoals bij deze twee bakken. Nee, ze stenen met elkaar in verbinding. En lucht dat precies hetzelfde als wetten als het met elkaar verbonden wordt. Het stroomt van de hege druk naar de lege druk. En in de lucht gaat dat correct zo. De lucht die stroomt van het hege drukgebied naar het lege drukgebied. En vaak is dat een reis van wel honderden kilometers. En dat, Reinoud, dat is nou Wien. Wien is niks oors als lucht die het onderwijs is van een hege drukgebied naar een lege drukgebied. En hoe groter het verschil tussen een hege druk en lege druk, hoe harder als het waait. Logisch. En omdat die hege en lege drukgebieden hield iets van vorm en van plak verrooien, door de schuld van de zinnen, is de Wien-ijs altijd onderwijs. En soms moet die reisschema wel eens een beetje ompassen. Dan draait de Wien. Nou Reinoud, zo zit het met de Wien. Alsjeblieft. In de wien en in de warme zinneschijn. Er is altijd weer u lied en zij maakt het mij zo blied.